Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Het Curaçao North Sea Jazz Festival 2018 trok meer dan 4.500 internationale bezoekers. Die besteden per persoon meer dan $2000 aan de reis. En elke dag op Curaçao gaven ze $350 per dag uit. De totale directe bestedingen van het festival dit jaar worden geschat op ruim $8 miljoen. De totale economische bijdragen bedragen bijna $13 miljoen. Enorme bedragen. En dan zie je ook nog dat de tevredenheid van de bezoekers erg hoog was. Meer dan 90%. Er waren 3 veilingen voor nodig, maar het Plaza Hotel is daadwerkelijk verkocht. De Amerikaan Thomas Bolera heeft gisteren het Plaza Hotel gekocht voor $13,5 miljoen. Hij was de enige bieder. De inzetprijs van de veiling was $12.750.000. Er is dus $750.000 meer betaald voor het hotel. Bolera die zegt dat er veel mogelijk is met het Plaza Hotel en in de zomer van volgend jaar wil hij alweer de deuren openen. Bewoners van Otrabande hoeven niet bang te zijn dat het zwembad Benny Liito en ook het RIF-stadion gaan verdwijnen. Dat maakte de overheid gisteren bekend bij een presentatie van de plannen voor de ontwikkeling van het RIF-gebied. De afgelopen tijd werd er onder meer gesteld dat dat zwembad en ook het stadion misschien zouden verdwijnen, maar volgens de overheid is daar niets van waar. Ook hebben ze gezegd dat de $20 miljoen die betaald zou moeten worden voor een weg door het mangrovenbos veel te hoog is. Het bedrag is vele malen lager, aldus de overheid. Minister van Justitie Quincy Girigori heeft gisteren een protocol ondertekend met het Openbaar Ministerie en het Korps Politie Curaçao dat garant moet staan voor een betere behandeling van slachtoffers van huiselijk geweld en zedenzaken. Volgens de minister moeten slachtoffers van relationeel en seksueel geweld zonder problemen aangifte kunnen doen en tegelijkertijd worden begeleid. Gedurende de maand november wil de regering de bevolking van Curaçao meer informatie geven over deze vormen van geweld en men wil ook zorgen dat mensen daadwerkelijk aangifte doen. Curaçao maakt zich op voor de kerstperiode. Gisteren werd in Punda een enorme kerstboom gepresenteerd, vol met lichtjes. Tegelijkertijd was er feest, was er aguinaldo te horen en waren veel mensen op de been om alvast in de kerstsfeer te komen. In Nederland proberen tegenstanders van Zwarte Piet de landelijke intocht van Sint en Piet tegen te houden via de rechter. De stichting Majority Perspective heeft een kort geding aangespannen tegen de organisatie van de intocht in Zaanstad. De stichting vindt de intocht racistisch en discriminerend door de aanwezigheid van Zwarte Pieten en roetveegpieten. Ook zouden kinderrechten en internationale verdragen niet worden nageleefd. Daarom wilden de activisten dat de intocht niet doorgaat. De politie in het Australische Melbourne heeft een man neergeschoten die gewapend met een mes mensen op straat aanviel. Zeker één van de slachtoffers kwam om het leven. De politie beschouwt het incident als terrorisme. 2 gewonden zijn overgebracht naar het ziekenhuis. De verdachte is aan zijn verwondingen overleden. Zijn auto lag vol met gasflessen en stond in brand. Getuigen filmden de aanval in de Australische stad. Te zien is hoe de gewapende man uithaalt naar politieagenten, terwijl op de achtergrond de auto in brand staat. De omstander rijdt ondertussen met een winkelwagentje in op de aanvaller. De vergadering van gedeputeerden in Mexico is gisteren wreed verstoord. Tijdens een vergadering kreeg een van de deelnemers te horen dat haar dochter was vermoord. Het meisje van 22 is vermoord terwijl ze in de gymzaal op haar school was. Vermoeden is dat de georganiseerde misdaad achter de moord zit. De vrouw zelf is 2 jaar geleden meer dan een week ontvoerd. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.